Het is gewoon heel erg leuk dat deze auto zoveel aandacht krijgt. Ja, en je zou het eigenlijk zelf eens moeten proberen. Dus ik zou zeggen, ja, probeer hem eens. En ga er eens mee rijden en zie wat er gebeurt. Ik adviseer wel, blijf wel in de regio Rotterdam. Hey jongens, wat gaat er zondag gebeuren? Ja, Feyenoord gaat winnen. Van Excelsior. En dan ben je? Kampioen. Ja, hoeveel zin heb je erin? Heel erg. Ja, want hoe gaat het met je? Vertel, want hoe sta je op en hoe ga je naar bed en denk je er zoveel aan? Ja, ik denk er wel heel veel aan. En ja, ik vind het echt super tof als Feyenoord kampioen wordt. Verre, hoe staat het met de spanning? Elke dag een stukje meer. Ik kan niet anders zeggen. Het is nu 2 weken is het al wachten. En ja, zondag hopen we dat het echt tot een explosie komt. En niet dat we een week nog meer moeten wachten, want dat houden we eigenlijk niet vol. En waar gaat u kijken zondag? Hier in de Kuip. Ja, ja. En hotel geboekt. En dan de volgende dag naar de Coolsingel. Ja. Speciaal voor deze roos hier naar Barendrecht gekomen? Ja, we zijn speciaal gekomen. Gisteren hadden we er 1 gekregen. En vandaag ga ik er 1 voor een boeketje voor de buurvrouw. En nog 1 voor mijn zoon zelf. Maar 1 van de vaste klanten, dat is Brad Jones? Ja, klopt. Hij komt 1 per week hier. Mogelijk wel eens 2 keer per week. En ja, dan komt hij bloemen halen voor zijn vrouw. En ja, zo maken we kennis met hem hier. Een hele sympathieke jongen. En ik vind het een fantastische keeper. Zeker, dan pakken we hem er even bij, die foto. Want wanneer is deze dan gemaakt? Want hij heeft die kampioensroos al in zijn handen. Afgelopen zaterdag is deze foto gemaakt. En ja, ik heb hem ook geschonken aan hem, want ik vind het prachtig wat hij dit seizoen voor Feyenoord heeft betekend. Ja. Was hij enthousiast? Vond hij ze mooi? Ja, heel erg mooi. Ja, dat zie je ook wel aan zijn glimlach. Hij is echt, ja, maar het is ook een aardige jongen. Live, video's en nieuws. Ga naar foxsports.nl.